jongetjes, het is Bassie en Adriaan. Wat we allemaal beleven, zie je het komend half uur. Maar er wordt ook veel gelachen in dit nieuwe avontuur. Dus humor en spanning, die komen eraan. Met Bassie En Adriaan. Ja, zo. Hey, hier dan. Ja, kom maar jongens, we gaan met trainen. Ik wil er niet zo goed gaan zien wie Marcel Engelen. Kom. Oh jongens, ik moet wel eigenlijk even naar de wc. Weg ze. Ja jongens, oh, zo moet ik het gewend bent, hè? Ik heb hem. Even te schudden nog jongens, want Ja. Oh, ja. Dank je. Oké. Wat is dit, hé? Hé, wat is jullie laptop? First laptop. Wat kom je doen? Adriaantje, ik ben zo moe, Adriaantje. Ik ben zo moe. Oh. Ik denk dat ik even de binnenkant van mijn ogen wil kijken. Dat is goed, dat doe je maar. Hallo? Bassie? Ja, die neem je niet op nog. Verdomme, kom maar. Aan Adriaan. Hallo? Adriaan bellen? Wat Adriaan? Adriaan! Mijn scepter is gestolen! Wat? Nee, mens. Er lag een mik, waar in de scepter hong, er lag een mik. Een brood. Oh, ja, dat is linkermik. Ja. Ja, dat is linkermik. Ja, dat gaan we oplossen. We gaan naar Lottem. Dat is linkermik, dat is goed. Gaan we oplossen. Dankjewel hè. Hoi. Hoi. Bassie. Telefoon van het trio. Telefoon van het trio. De scepter van de prins is gestolen. Gestolen? Door wie? Daar lag een brood bij, dus ik denk linkermik. Linkerbek? Ja, en dan moeten we denk ik naar Lottem. Lotte? Ja, Lottem. Ik wil niet naar Lotte! Nou, we gaan naar Lottem, kom maar. Nee! Kom goed, we gaan het oplossen voor het trio. Kom maar. Zo. Die scepter is van mij. Linkermik die heeft hier goed werk verricht. De scepter. Die heb ik in Grubbe Vlas gehad. Die heb ik ook nou in Lottem. En straks ga ik die hele scepter over heel Limburg, over heel Nederland en over heel de wereld zwaaien. Bassie en Adriaan lopen door het dorp hier. Ik heb ze gezien, wacht. Wat? Die vervelende clown en die acrobaat! Wat, Terry? Ik zeg die vervelende clown en die acrobaat! Welke knaap? De hommels en de eetstoels! Linkerbek. Domme, ik heb nog altijd pech. Altijd moeten ze mik hebben. Ja, hé, met B100? Wat zegt ze, baas? Ik heb een opdracht voor je. Hou die vervelende clown en die acrobaat in de gaten. Was je een Adriaan in Lottem? Oh, maar wacht maar eens even. Mijn neus zit me nog nooit in de steek gelaten. Ik kreeg die wel te pakken, baas. Tot zo. Zo niet anders. We zien op zoek naar linkermik en we zien op zoek naar de bron. Maar nee, we zien die op zoek naar. En die zien de scepter heeft hij meegenomen. En Ga weg! Versta je niet maar, kel.
Hallo vriendjes. Nee. Ja, Adriaantje, wat is dit? Ja, die verstonden ons niet. Kom, die loze man. Ik ga ze hier slot op zijn les nu. Kom maar. alweer. Dat je geen stomme grammofoon staat. Goeiemorgen is goeiemorgen, hallo de toe is goeienacht. Zumpen, dat is beuken, lachen, dat doen ze niet. Alsjeblieft, kel, is alsjeblieft. Danke is dankjewel. Luister heel goed naar dit liedje. En de leer loopt hem echt heel snel. In Lottem door wordt anders gesproken dan bij ons in Gruppevors. Ze zeggen overal waar achter. En kijken doorbij dan heel nors. Het kan zien dat ze soms moskeuken van al die Lottemse woord. Of is het toch de kalde schottel wat uit eure giechelmeurt? Goeiemorgen is goeiemorgen, hallo de toe is goeienacht. Studeren is oculeren, manslu die zien niet al om. Weet ik ook niet, dat moeten ze weten, want dat zeggen ze door heel duk. Luister heel goed naar dit liedje en de leer ze laat hem staan heel snel. 1, 2, 3, toch? Jo, wacht. Ach, wie gaan ze door toch niet? Het leven giet door overroezen met uw tractor op de plak. Sperjes, maar dat doen ze anders. Door ruikt het iets meer naar de stront. Maar wie geit dat met kroketten? Want een beert, dat past er echt niet in. Goeiemorgen is goeiemorgen, hallo de toe is goeienacht. Zumpen, dat is beuken, lachen, dat doen ze niet. Alsjeblieft, kel, is alsjeblieft. Danke is dankjewel. Luister heel goed naar dit liedje. En de leer ze loopt hem zegt heel snel. Goeiemorgen is goeiemorgen, hallo de toe is goeienacht. Studeren is oculeren, manslu die zien de lop. Weet ik ook niet, dat moeten ze weten, want dat zeggen ze door heel duk. Luister heel goed naar dit liedje en de leer ze loopt hem dan heel snel. Hey, vocht die nou nog maar eens, want dan kan ze wel Lottems. Hé, wief! Weet jij wat het begonnen is? Wat? Dit is in het pumpje, wat? Het pumpje? Waar is het pumpje? Dan moest u te diep kijken, achterover. Mama. Oh, we hebben hem gevonden, Adriaantje, we hebben hem gevonden! Zie je met de neus in de botter gevallen, hè? Altijd pech. Altijd moeten ze meg hebben. Bij 2 maakt er wegkomen. Kom maar aan. Dat was de voordeur. Dat betekent dat ze binnen zijn. Wat zeg je? Ik zeg dat was de voordeur. Dat betekent dat ze binnen zijn, dat we stil moeten zijn. Maar
Wij hebben de scepter. Wie klapter? Ik zeg, wij hebben de scepter. Ik heb geen klapter. Sommeling! Aalskuiken! Frikandel! Eindelijk! Frikandel! Ja, hé, met B100. B100. Ja, baas. Posten bij de grens van Grubbervorst. En laat ze niet ontsnappen. Als ik die clown en acrobaten pakken krijg, dan zal ik ze... Adriaantje, ik heb een heel groot idee. Ik ben niet slim, maar ik ben wel dom. Hier is wel een fijn peert, hé. Ja, peert. Wilt ik misschien een sokkerkluntje van B100? Hè? Kijk eens, lekker, hè? En nog een, hè? Jo, hè? Goed, dan lopen we weer braaf verder, hè, paardje? Doei! Hallo, baas! B100, heb jij die vervelende clown en acrobaat al gezien? Nee, ik heb alleen een peert gezien en het peert die... Paard die mini doet, dat waren natuurlijk die clown! Die vervelende clown en die acrobaat! Stommeling! Aalskuiken! Frikandel! Hé, zit de Bas en Adriaan? Kom maar mee, laat los. Ah, daar is ze weer. Hé, een klein aandenken voor ons. Allemaal magisch! Dag vriendjes, dag vriendinnetjes, dat was het dan alweer. Dag vriendjes, dag vriendinnetjes, tot de volgende Ik kreeg ook nog wel allemaal. En ook niet meer de bloepers.